Wat ik het mooiste en het interessantste vind van bierbrouwen is met die 4 simpele ingrediënten, relatief simpel, je kan alle kanten op. En dat maakt het zo ongelooflijk interessant. Ik ben Pieter van der Luit, ik ben 52 jaar, ik ben leraar en daarnaast ben ik brouwer van de brouwerij die onder Stichting Het Waterpoortje valt. Van huis uit ben ik kok. Die lessen mag ik op school geven, samen met het mooie vak van bakker. Dat zijn allemaal ambachten die heel mooi zijn om uit te voeren. Ik ben hier voor de lockdown, de eerste lockdown, ben ik hier begonnen. Hier ook in dit pand. En toen hadden we echt letterlijk en figuurlijk een bezemkast tot onze beschikking gekregen. Ze hadden wel hun best gedaan om ruimte voor ons te maken en er was water. En in de coronaperiode hebben de eigenaren van dit pand zoiets van, nou weet je wat, jullie zijn zo goed bezig. Wij geven jullie de ruimte om hier een brouwerij in te tekenen en te bouwen en een kroegje. Dat is gebeurd. Dus ik ben eigenlijk, wat is het, 2,5 jaar ben ik bezig. En van lieverlee wordt het meer. Het brouwproces bestaat uit een aantal stappen. De eerste stap is het schroten van de mout. Vervolgens gaan we dat maïsen, dat water waar de mout in heeft gezeten, dat is wort, die koken we. Vervolgens wordt daar de hop aan toegevoegd. Hop gebruiken we voor de houdbaarheid van het bier. De tijdspanne van wanneer een bier klaar is heel erg afhankelijk van een bier. Je hebt lichtere bieren, die zijn vaak in 2 maanden zijn ze op dronk. Maar we hebben ook bieren hier in de kelder liggen die ruim een jaar geleden gebrouwen zijn. En die nog niet op dronk zijn. Dat kan zeker nog een half jaar tot misschien nog wel 3/4 jaar duren. Nou, de smaken van het bier, die bepalen we van, wat gaan we aan onze ambassadeurs geven? Want onze ambassadeurs die krijgen 4 keer per jaar van ons een mooi pakketje. Maar ook de smaken van het bier worden bepaald door onze opdrachtgevers. Maar we brouwen ook voor lokale horeca. Ik heb wel eens met een kok om tafel gezeten en met zijn vrouw. En zij werkte in de bediening en hij stond in de keuken. Hij was heel erg fan van de Thaise keuken en zij heel erg fan van de IPA's. En dan gaandeweg heb ik een biertje voor hun ontwikkeld. En dat is goed bevallen. Ze waren er erg blij mee. Om zo bezig te zijn, producten te ontwikkelen, je moet wel geduld hebben.